Het gebied van de golfbaan blijft toegankelijk voor fietsers en kuierders. Er wordt speciaal een fietspaad omlijn om rond te matchen voor de golfspelers. Het is ook dus geen hekken eromheen. Het is een oneindig gebied. Wij zijn gewoon te gast. Net zoals een fietser, een wandelaar en een ruiter is ook een golfer te gast in dit gebied. Een soort mensen binnen Bliert bij de Nijenplan. We hebben een zeer actieve club met meer dan 200 leden die graag een balletje willen spelen. En we hebben nu eigenlijk niks dan behalve het strand in het oneindige een balletje slaan. Maar het wordt nu tijd om onze ideeën te gaan uitwerken. Staatsbosbeheer doet mee omdat er een vraag is vanuit het eiland. De golfclub met 200 golfers die wil graag ruimte om te kunnen golven. Wij hebben gezegd als de natuur erop vooruit gaat, dan is het wat ons betreft oké. Het wordt liek wel eens nog wel een skofke voordat de golfers een baltje slaan kunnen. Als het even mee zit, start dit eind volgend jaar. Maar voordat hier ook daadwerkelijk, dat de golfer hier ook daadwerkelijk zijn spel kan doen, zijn we jaren verder, omdat de vegetatie zich hier helemaal op natuurlijke wijze moet ontwikkelen.